Komt-ie, hè? Ik ga achter de auto staan. Nog een keer. Ah! Não tinha visto. Nem sequer pensava uma coisa dessas. Só tem um olho. Só tem um olho. Tenta ver se apareceram coisas neste género. Pois. É, É desse quer ano. dizer, a seguir, quer dizer, que tapavam. Pois. Coisa. E isto era realmente mais uma venda assim para as coisas ligeiras. Pois. Mas havia, havia. É. Tá? Chama-se o quê? Um, Macarocha, pessoal, macarocha. é um Piaggio. Piaggio. Mas é uma moto. Vem cá ver. Dá para dois, um É. e levar o outro. Não é? Hij is al bedekt. Ik wou even een stukje rijden. Ja, had ik zin in. We hebben dus een papa Piaggio voor papa gekocht. En hij staat daar. En we gaan hem even een keertje mee rijden. Want de kinderen hebben hem nog helemaal niet gezien. Kom, stap maar in. Koekoek! Vandaag hebben we een papa Piaggio. God, kijk hoe krap dit is. Kijk, waar zit de... Oh, er zit geen accu meer of zo. Wat doet het nou? Start hij niet? Nee, ik ga even hier staan. Straks krijg ik vol op een spiegel tegen mijn gezicht. Ik schrok me te pletter. Ga er maar niet voor staan, jongen. Ik dacht hij is niet aan, hij heeft geen accu, want hij heeft geen licht, maar hij geeft gewoon geen licht. Komt-ie, hè? Ik ga achter de auto staan. Nog een keer. Ik ga achter de auto staan. Kom maar eens bibbel. Sorry. Hou je aan, hè, Paula? Nee, dit is kasteel. Kijk mama, goed. Goed. Wow. Ja, hij doet het goed. Kijk, ik parkeer hem even.
zie niks. Hoe gaat hij? Is een neutraal. Nou, eerst maar uit. Zo, was dat leuk? Ja. Op de handrem. Ja, nou, en om hem dus in zijn achteruit te zetten, dan moet je dus zo'n hendel omzetten. En dan kan je gewoon 1, 2, 3, 4 helemaal in zijn achteruit. Dat is echt hilarisch. Nou, hij doet het. Super tof, leuk cadeau. Tia disse que eu posso ir comprar sardinha com o Agora vai. Quer dizer, aquilo tem. Qual é a carta? Tem carta especial? Não. Não, não. E não tem inspeção. Não? Não. Só seguro. Ótimo. Ik heb bloed. Toen de papa Piaggio dicht deed de deur, kreeg ik bloed. Oh, zo'n dikke schram. Op mijn velletje van mijn duim. Ik ga laten me verzorgen door tante. É tudo grande. Desinfetar um bocadinho de água oxigenada, para aí. Mas E iets faz, desinfeta pelo menos. mas iets faz dói. Isso. Olha. Parou logo de sangrar. Está bom? Tá. Já não sangue. É porque Depois a água oxigenada para ir para para o bom. sangue. Parou o sangue. E coisa, está tudo velho, não cola. Pois. En dan is hier elektrische start, dus dat is gewoon goed. Dit is gas. Oh. Je moet hem even dan wel in zijn neutral zetten. Ja. En even ja, maar dat zeg ik, die neutral is lastig te vinden. Dus trap even op zijn rem. Huh? Ik heb op de rem. Ja, een beetje gas. Ja, weer los. Even wachten.